Hoi allemaal, vandaag heb ik weer een nieuw filmpje voor jullie, een klassentour. Ik laat zien wat ik allemaal in mijn kledingkast heb hangen en wat ik allemaal heb en hoe ik het allemaal opberg. Dus laten we snel beginnen. Als allereerste laat ik mijn rekken zien die bij mijn trap staan. Hier is mijn trap. Ik heb hier een kledingpop staan waar ik regelmatig andere kleding op doe. Ik doe er soms ook een ketting bij omdat het gewoon gezellig staat. Ik begin wel in deze hoek. Hier heb ik het meest lelijke shirt ever hangen. Die is van het WK, die heb ik ooit gekocht. Ik weet niet waarom ik die daar heb hangen. Daarboven ligt een muts op. Hier heb ik allemaal jurkjes, vesten, nog meer vesten. Allemaal kleding die ik niet zo vaak draag. Hier een bonnetje. Heb ik volgens mij ook maar één keer gedragen. En hier zo'n bontjas. Dan hier het tweede kledingrek. Hier heb ik allemaal van die checked blousjes hangen. Ik weet niet hoe je dat noemt. Van die geruite blousjes. En ik heb dit eigenlijk allemaal op kleur hangen. Ik begin wel even vooraan. Hier hangen allemaal shirtjes of shirts die een patroon hebben. Hier hangen zwarte blousjes of shirts. Hier de korte mouwen. Hier de witte blousjes, shirts. Hier de korte mouwen. En dan loopt het verder op beige, roze, donkerroze, rood, donkerrood, groen, bruin. Nou, weer een patroon. Dit zijn al mijn twee kledingrekken. Daaronder heb ik mijn schoenen staan die ik het vaakst draag. Dit zijn mijn hakken. Daarnaast staan mijn witte All-Stars. En daarnaast mijn creepers. Dan komen we hier bij mijn kast staan waar mijn tv op staat. Mijn sieradenkast. Hier heb ik... deze kast is trouwens van IKEA. Ik weet niet of die voor kleding is, maar ik gebruik hem ook voor kleding en voor gewoon spullen in te leggen. Net als mijn PlayStation. Hier liggen al mijn leggings. Hier zie je allemaal zwarte leggings. Broekleggings. Allemaal verschillende kleuren leggings. Daaronder heb ik al mijn leggings met een rits. Zoals je kunt zien zijn het er best veel. Volgens mij zijn het er een stuk of 12 of 14 of zo. Hiernaast heb ik mijn gekleurde broeken of mijn broeken die ik niet zo heel vaak draag. Daarboven, een draad. Daarboven heb ik mijn rokjes en mijn korte broekjes liggen. Daarboven ligt een leren broek op. Dat vind ik wel erg leuk. En heel veel rokjes. In deze opbergdoos heb ik mijn leggings, mijn zwempak, mijn panties liggen. Ja, dat zijn er best veel. Oh ja, en mijn riemen. Het is gewoon een beetje een troepdoos. Ja. Dan heb ik hiernaast heb ik mijn shirts liggen, mijn crop tops en mijn pyjama's. En gewoon mijn basic shirts. Hieronder liggen mijn broeken. Die ik best vaak draag. Daaronder liggen mijn zwarte broeken. En dan spijkerbroeken, gekleurd, zwart enzovoort. Hierboven heb ik mijn sokken. En dit zijn sokken die ik, die een eenling zijn of die lelijk zijn of die niet lekker zitten. Hieronder heb ik mijn ondergoed liggen. En de onderste doos. Hier liggen al mijn pyjama's in, al mijn vesten. Gewoon kleding die ik eigenlijk bijna niet draag. Deze broeken dan wel. Die heb ik even hier gelegd omdat ik er geen plaats meer voor heb. Ik zal even een overview geven. Zo hangen ze. Waarom ik het zo heb bevestigd is omdat ik een schuin dak heb. En hier, zoals je kunt zien, past er geen kledingrek onder. Of het is niet mooi. Ik vond dit idee wel leuk.
dat ze zo hangen en zo naast mijn bed. Dat vind ik ook wel erg leuk. Kan ik er naar kijken. Want hier ben ik wel heel trots op. Hier zijn al mijn colbertjes. Mijn leren jasjes. Gewoon allemaal leuke jasjes. Dit is allemaal zwart. Dan gaat het over naar blauw. Grijs. En dan, ja, een beetje een patroon. Bruin. Weer een patroon. Hier allemaal bloemenjasjes. Hier mijn witte. Daarnaast mijn roze jasjes. Donkerroze. Lege groen. Mijn spijkerjasjes. En blousjes. En hierachter hangen mijn colberts. Ik zal even een overview geven. Zo, dat was alweer mijn filmpje. Mijn klassentour. Volgende week heb ik weer een nieuw filmpje voor jullie. Dus ik zou zeker kijken. Vond je deze video leuk? Doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer je kan op ons kanaal. Nou, tot volgende week. Doei! Okay.